Goedendag iedereen op deze 10 februari 2023. Hier een dichte mist in de provincie Zeeland. Ik ben hier op de locatie op 4 kilometer van de stad Hulst. Dus de locatie van de provinciale weg N290. Ja, je zit amper op 50 meter. Terug veel verkeer richting Terneuzen. Zo ook de richting van Hulst. Ik zeg, ik kan amper iets zien.